Hallo kijkers, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video, want het is alweer een tijd geleden, dat klopt. Ik heb de hele tijd geen zin in gehad, of geen tijd, en ik ga het toch weer proberen. Maar wat ik jullie nu ook wil laten zien is een deel over mijn suikerziekte. Maar vandaag wordt een leuke dag, want ik ga motorrijden, maar ik ga eten en ik ga even gamen. Want dat kan. Zo, ik zit nu in de auto naar motorrijles. Ik film nou even met mijn mobiel, omdat mijn mobiel die kan in zijn houder zitten, in het raam. Vanmorgen heb ik nog even mijn kamer schoongemaakt, nog even gegamed. Dus dat was niet bijzonder. Dus nu zit ik in de auto. Het is niet zo heel ver rijden gelukkig. Dan gaan we motorrijden. En ik hoop dat ze nog wat kunnen gaan filmen voor mij. En het weer zit helaas niet mee. Het regent een beetje, miezert. Dus de weg is een beetje nat. En ja, ik hoop dat dat nog een beetje prima te doen is. Maar ja, dat merken we straks wel. En we gaan gewoon lekker rustig rijden. Want het is mijn 5e rijles ongeveer. En ik wou dat vanaf mijn 16e al. En toen ik 20 werd, toen ben ik gelijk begonnen eigenlijk met de motorrijden. Toen heb ik gelijk eerst een proeflesje gedaan. Kijken wat ik ervan zou vinden. En ik vond het zo gaaf dat ik gelijk zei van, weet je wat, we gaan gelijk door. Dus toen ben ik begonnen met motorrijlessen. En maar dat gaat nu wel de goede kant op. Ik ben alweer een tijdje thuis, avondeten is ook al op en ja, het was een kort dagje, want ik heb niet zo heel veel bijzonders verder nog gedaan. Dus wat ga ik nu doen? Nou, mijn computer staat weer aan, dus ik ga weer even gamen. Misschien nog even video's kijken vanavond, ook nog even lekker filmpje kijken. Alleen morgen, dan ga ik wel wat bijzonders doen en dat ga ik gewoon bij deze vlog in doen, want anders is dit veel te kort. En natuurlijk voor de eerste video weer in een tijdje, gaan we het natuurlijk weer tof maken. Dus jullie gaan zo meteen weer wat zien. En voor mij is dat morgen. En ik zou zeggen, kijk ze nog.